Op 11 september verliezen hier gie de vertochten op een paard om ter jild nedig hier. Hij bellen om bij vrouw Heiltjes en doet zij de doorriepen dier bedriegen hij haar met een mes. Hij vreeg om jild, maar vrouw Heiltjes vocht weerom. Na een wraksling had de vertochte vrouw Heiltjes stutsen. Zie fjouwe grutte verwoenings die het op hemzelf net deerlijk wienen. Als er repetiet help kwam wie, hier ze nog libje kind. Het wordt de vertochte zwier onrekenen dat hij net meer omsjoen had naar de vrouw. Hij is nooit haar stutsen had op ziek gien naar jild. Net als het Diepenbier ministerie gaat het om kwalificeerde deerslag. De advocaat zei dat zijn vertochte handelen had uit neetwaar. Omdat er direct een worsteling, zei jou het zo verklaard, direct een worsteling is ontstaan. Dat ik op een mes oppakt is naar mevrouw. Had hij zich genoodzaakt te doen wat er uiteindelijk dien had. Nou, eigenlijk vielen we van verbazing van onze stoel bij dat verweer. Want het is de wereld op zijn kop. Zij werd aangevallen, niet hij werd aangevallen. Dus zij mocht zich verdedigen en hij natuurlijk niet. Dus dat is wat ons betreft echt een absurd verhaal. Een paar dagen later pleegt hij op een nij een oerval, dit keer op een snackbar. Later valt hij nog 2 keer in een tankstation en de Scapino in Jes te worden. Bij de oerval op een Primera wordt hij pakt. Hij had er schoon met het DNA van vrouw Heiltjes erop. Het Diepenbier ministerie is benauwd dat de vertochte op een nijde fout ingiet als hij eer vrijkomt. Dus 15 jaar volstrekt gerechtvaardigd. Maar daarnaast moet hij behandeld worden. Want, zeggen deskundigen, als hij niet behandeld wordt, is hij een gevaar voor de maatschappij. Dus ook daar moet iets aan gebeuren. Vandaar die TBS met dwangverplichting. Verplichte behandeling. Met de hoop uiteindelijk dat dat hem weer op het goede spoor zet. Uw psychologisch onderzoek toch blikken dat de vertochte een autistische stoornis had. En dat zou hem minder te rekeningsvet bij maatje. Hoe 2 weken docht de rechtbank uitspraak in de zaak.